ongeveer wel 4 keer in de week. Dan ging ik lekker draven met Maxus. Hij vindt het altijd wel fijn om even wat beweging te krijgen. Dan gaat hij soms wat sneller. Dat betekent dat hij er wat zin in heeft. Soms denkt hij van nee, ik heb geen zin. Dan gaat hij heel sloom achter me aan. Mijn huis heeft een schippenhouderij en daar is een woutertjeshok en daar zit al die lampen zien die de mem net wil hebben. Daar heb ik hem voen. En wij vonden hem voor erg lief en we joegen hem de fles. Toen gingen we eens een keer een stukje met hem rennen. Toen rende hij gewoon mooi als mooi. Woehoe! Goed zo. Ja, dat is een beetje een vreugdesprongetje. Dat doen lammekes ik wel eens. Alleen als zo'n gritskeeper dat is volle oorzen. Mijn huid zoom eigenlijk kon slagen verkopen, maar ik werd die nacht goelend wekker. Want ik hoorde net dat hij veel ging. En toen mocht ik hem er even uithellen en toen is hij toch nog bleun. Ik vind hem gewoon heel leuk, Maxus. En ik dacht van hij maakt vast blauw, want ik vond hem zo leuk. En wij dachten allebei van, dan is er misschien niet wel oprijden. Het is wel een mansje, hè? Die wordt wel wat koppig of niet? Ja, dat is meestal wel zo. Maar hij is gewoon erg lief en hij komt samen nooit. Hij is 2 hier, want hij is dit weekend nog Jiddy West. En toen hebben we dat mooi met vriendin gevierd. We gingen een taart maken van alles wat hij lekker vond. Hij vindt zinnenbloemen lekker, en kaas, en rappels en biks. Omdat ik zelf geen hinderkind heb, want mijn mama is er allergisch voor, maar ik vind ze zelf wel heel leuk. Hebben we dit hier met Maxus en hij vindt het zelf ook heel leuk. Hoe lang maakt Maxus nou nog blijven? Zolang hij nog leeft en er is.